Welkom dames en heren bij Superstar in Space. Kwak kwak, hier is onze eerste kandidaat. Kwak kwak. Ik ben mega Oké, dit was dus Pompidou. En onze tweede kandidaat is Kwak kwak van Buffel. Yay! 1, 2, 3, 4. Pompidou! Ta-da! Thank you, people, I love you! Oké, dit waren dus Pompidou en Van Buffel. En de winnaar is Kwak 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 van Buffel.